Mijn man heeft mij besmet met het virus. Die had eerst deze auto. Ik zei, ik wil hem niet zwart-wit. En ik zei, dan wil ik hem wel in mijn eigen stijl hebben. Zei ik, dan wil ik roze met glitters. Hoe binnen die glitters erop kan? Dat is een nagellaak. Daar heb ik gewoon heel voorzichtig een laagje van laat droog en laat weer een laagje. Alleen een beetje uitgeloven voorkant. Dat ik daar een beetje te dik had, een laagje. De rest, ja. Ik ben de enige roze. Ik denk, dat is meisje, hè. Ik wil proberen er ook mee te doen met de jongens. We zien wel hoe ver we komen. Maar van de midje is net, hè? Ja, maar... Nee, dit is de kinderen. Een meisje mag straks met mijn auto racen. En dan gaan we gewoon zien wel even wat er komt. Girl power, hè? Ja. Staat er nog net niet op. Cars ready to start. 3, 2, 1. Dit is gas, dit is links, dit is naar rechts. Ja, dat is naar rechts. Deze is voor snelheid. Wat vind je nou het mooiste aan? Nou, gewoon met de autootjes racen, door de bochten heen. Dan moet vaart maken. Zo'n autootje kost ongeveer €179. En dan moet je batterijen en een lader nog bij hebben. Dus dat valt mee. En de band die mij in je auto's rijden? Ja, we hebben 4 demo-autootjes. We krijgen steeds meer autootjes en dan mogen ze gratis rijden in de middag. 1 keer per maand. En wij doen het zelf 2 keer per maand vrij rijden met eigen auto's. Hey, wie gaat er nou weer? Zo! Ja. Weer met kant door jou, hè, Robin? Je beukt iedereen aan de kant, zo snel. Een mooie baan. Ja, vanaf december hebben we de eerste deel gekocht. Dan begonnen we in de huiskamer. En daarna gingen we steeds uitbreiden en hadden we in de huiskamer niet genoeg ruimte. Toen zijn we hier gekomen. Het is steeds groter geworden. Ja. En dus we willen eigenlijk nog 1 deel groter en dan zijn we bijna de grootste van Nederland met deze baan.